Welkom bij de bouw van de La Candelaria deel 10. Ik ga beginnen aan de hoofdmast. Hier is hij. Dit is schaal 1 op 1. Dit heb ik allemaal nodig. Ik heb een beetje in elkaar gezet. Nu moet ik op maat zagen. Die moet ik nog een beetje op maat maken. Die komen aan de zijkant. Die komt in het midden. Op het plateau. Maar ik moet eerst gaatjes gaan boren. En dat doe ik op deze manier. Dus 1 op 1. Ik haal hem iets er vanaf. Ik teken dan hier een dingetje. Hier. Hier. En hier. De andere kant. Precies hetzelfde. Hier moet een vakje komen. Hier. Hier. Hier komen die juffers voor naar boven toe. Dan heb ik hier nog een heleboel gaatjes. Ik weet niet of ik die ga gebruiken. Er staan verder niet op tekening, dus nou, ik teken ze wel af. Helemaal ik ga ze 0,8 boren. Hier staat wel 1, maar ik maak hem 0, misschien doe ik ze later nog wel groter maken. Maar dat zie ik dan wel. Je kan ze altijd groter maken, je kan ze nooit kleiner maken. Kleiner maken gaat niet zo makkelijk. Die ga ik even boren en dan kom ik weer terug. Ik heb de gaatjes geboord. Nu gaan we wat balken doen, wil zeggen. Ik heb die hier, het is moeilijk te zien. Hier zie je wat. Dat zijn deze dingen. Die grootste, de langste die komt hier. Ik denk, als ik zo kijk, die komt net onder het randje, dus die is niet zichtbaar. Zie je ook dat ze op het gaatje komen, maar dat boor ik later wel weer verder uit. Lijmen, niet te veel. Ja. Precies in het midden. Het gaatje is helemaal weg, zie ik. Dan komen die tussenstukjes eraan. Die komen hier overheen. Maar tegelijkertijd moet deze ook. Even kijken. Die komt hier. Die andere komt ongeveer. Die kan ik ook lijmen. Die is te groot, heb ik gezien. Die steekt uit, maar dat is vrijwel later weg. Geen probleem. Ja. Die heb ik niet te zien, dus komt hier ongeveer. Voordat ik hem helemaal afdruk of vastmaak. Doe ik deze. Te veel. Pincetje, misschien wel makkelijk. Die komt in die openingen. De onderste en de bovenste. Zo. Dat een beetje recht. Ja. Ik zie dat hier ook. Dat ze. Maar ik boor het allemaal even. Deze nog een beetje.
het midden hoeft er geen lijm. Dan die openingetjes. Zo. Goed een beetje recht. Dan komt dit kleine dingetje komt in het midden. Er zit ook van die openingen in. Hier in het midden. Het past. Natuurlijk past het. Zo. Een waterstokje. Een beetje. Zoals je ziet, dit steekt een beetje uit, maar die veil ik wel weg later, als het helemaal opgedroogd is. Dan is dit de mast. Dat staat hier, dat hij hier precies in past. Maar dat doet hij niet. Dan heb ik bij andere schepen heb ik dit gedeelte wat hier doorheen steekt tot aan bovenaan, moet ik dan vierkant maken. En dat klopt natuurlijk wel, dit is ook vierkant. Dus dat ga ik dadelijk doen. Ik laat eerst dit lekker drogen. En dan kom ik weer terug. Ja, is gedroogd. Ik heb die zijkant een beetje afgeslopen. Haakjes doorgeboord. Ga ik de mast op maat zagen. Dit is de maat 1 op 1, dus ik ga tot hier afzagen. Zorg je dat hier kan ik niet doorheen steken, dus moet ik een beetje vierkant maken. Dus vanaf dit is de onderkant. Zo. Dus vanaf de onderkant moet die vierkant worden, bijna vierkant. En dit stukje, daar komt deze op. Nou, zoals je ziet van, nou, dat gaat dus niet. Dus moet ik dit stukje later een heel stuk kleiner maken dat hij hier overheen past. Ik ga nou dit vierkant maken. En als ik dat gedaan heb, kom ik weer terug. Zo. Ik heb hem vierkant geveld. Of meer geslepen eigenlijk. Dat hij precies past. Zo. Kijk, het klopt. Ja. Deze heb ik kleiner gemaakt.
Deze heb ik gelijk op maat gemaakt voor de volgende mast. Deze komt dan hierop. En dan kan ik hem in principe zou ik hem vast kunnen lijmen. Dat ga ik maar doen. Deze steunen komen hieronder als versteviging. De steuning van het platform. Dus gaan we lijmen. Ja. Die dingen er gelijk op lijmen. Even kijken hoe ze moeten. Naar voorschip. Deze. Precies. Te veel lijm. Deze kant. Ja. Kijk nou wat. Een beetje recht staat. Ja. Recht nog. Ja. Klemmetje eronder. Die zou ik er ook al op kunnen zetten. Even doen. Staat die beetje recht. Ja. Die laat ik drogen. En dan denk ik dat ik hem eerst ga buitsen. En dan die touwen doe ik erom. Katrolletjes moeten er nog op. Hier, een paar katrolletjes. Hoe ik dat moet doen, weet ik niet. Gewoon er nog één. Komt er een overheen. Ik weet het niet. Hier 2 katrolletjes. Deze denk ik. In een dubbele. Toch? Ik denk dat dat een dubbel is. En deze is een enkele. Dat is deze. Deze. Die. En E zijn die middelste. En hier komen 2 deetjes. Dus 2 enkele. Daar moet je overheen. Dit zijn wel touwen. Die voet, hoe noem je dat, kraag, van die mastkraag, die heb ik al op het dek gelijmd en gemeten, gepast. Oh, hier moet ook nog een juffer moet hier nog op. Oké. Dus dan ga ik de volgende keer doen. Eerst bijt ze waarschijnlijk. En dan kom ik weer terug. Ik heb hier 4 gaatjes van boord. Katrolletjes in zit. En middelste is een dubbele.
en de zijkant een enkele. Hier 2 achter elkaar vastgezet. Dan gaan we die touwen doen. Dat heb ik al een keer gedaan. Maar dat doe ik nog wel een keer. Dus tussen dit lijntje en dit lijntje. Ik doe het knoopje. Ja. Pakken we het draadje. Dus 0,50 lusje. Ja. Het begin is altijd even moeilijk. Door mij. Ja. Dat die 8 keer moet. 3, 4, 5. Denk ik er maar 6 keer. In elkaar schuiven. Touwtje door het lusje heen. En dan dit touwtje aantrekken. Nee, nog. En dan dit touwtje, dat knoopje er doorheen komt. Zo. Kijk hoe goed zit. Hier. Ook een beetje outline. Ik zei een beetje. Het droogt transparant op, dus hoeft niet zo heel erg vast te zitten. Je kan ook secondenlijm gebruiken, maar het zit eigenlijk van zichzelf al vast. Dus alleen als de lijm droog is, snijd ik die restjes eraf. Zo, dan maak ik de rest ook. Dan doe ik deze doe ik er ook bij, die heb ik ook al gemaakt. En dan kom ik weer terug, want dan gaan we aan de bovenste gedeelte van de mast beginnen. Tot zo. Het onderste gedeelte van de hoofdmast is gereed. Touw aangebracht. Juffertje. Hier nog een juffertje. Blokken. Dus nu ga ik het bovenste gedeelte maken. Kijk net. Hier lig je klaar. Rondhout. Het onderste gedeelte. Nog een dunner rondhout voor het bovenste gedeelte. Dit was metaal, of is metaal. Daar heb ik een kleur gegeven. Het komt er ongeveer overeen met een bijtstiek gebruiken. Dit zijn de dingen. Dit zijn de, die moeten we uitveilen. Dat gaat natuurlijk niet passen. Dit gaat ook niet passen. Moet ik ook vierkant weer maken. Dan ga ik eerst het onderste gedeelte op maat zagen. Hier. Nou, ik heb een heel stuk over, maar waarschijnlijk heb ik dat wel nodig. Voor een ra of een ander voor de achtermast. Ja. Dan dit gedeelte. Hier komt zo'n bolletje op. Hier liggen.
Ook hier hou ik weer een heleboel over. En die is later waarschijnlijk wel weer nodig. Zo. Dit gedeelte. En dit gedeelte heb ik nou. Ja, past natuurlijk niet. Dus moet ik dit vierkant gaan afvouwen. Even kijken, 207. Dat is dat ding. Waarschijnlijk vanaf hier moet ik hem vierkant vuilen en vanaf hier een stukje kleiner rond maken. Want die ronding is net zo breed als het hout. Nou, dat gaat natuurlijk nooit lukken, dus maak ik het net zoals met die andere. Dan heb ik hem ook kleiner gemaakt en dan past dat goed. Dat ga ik even doen en dan kom ik weer terug. Ik heb deze op maat gemaakt. Passend gemaakt. Goed is. Moet ook passen. Ik zeg als het goed is, hier. Deze komt er zo op. Die zit hier doorheen. Dan moet ik die nog even maken en dan moet hier een paar bollen onder. Dat ga ik even doen en dan ga ik ze bijten en dan kom ik weer terug, want ik moet weer controle. Die ga ik er ook op plaatsen. Waar is die? Rond weg. De control. Hier nog een control, hier nog een control. Dat zijn er niet zoveel. Hier een dubbele. 2 enkele. Oh, hier ook nog 2. Ik ga eerst dit in elkaar lijmen. En dan bijten en dan kom ik weer terug. Ik heb hier wat controlletjes al geplaatst. En dan moet ik er nog eentje doen. Dus hier ongeveer. Want ik denk hier. Knoopie. Beetje houtlijn. Ja. Even drogen. En nu kan ik hem op de ondermas zetten. Moet je opletten dat dit de voorkant is. Hetzelfde als hier is dit de voorkant. En dan komt die hier door het gaatje. Dan doe ik hem ietsje doorschuiven. Dan kan hier wat houtlijm op. Hup. Hier. Een beetje rond maken.
Druk ik een beetje terug. En dan zit hij zo. En dan moet ik erop letten dat dit gelijkwaardig staat, dus niet dat hij scheef staat. Dus kijk zo in verlengde, die staat. Zo moet het helemaal recht zijn. Zo moet het ook recht zijn. Niet dat je die naar achteren toe of naar voren. Nou, dat ziet er wel goed uit. Zo ik weet. Ja. Ietsje. Oh. Ja. Nou, kan die in principe in het schip geplaatst worden. Even het bootje erbij pakken. Kijk. Hier hebben we hem. In principe zou ik hem vast kunnen lijmen. Dat ga ik maar doen ook. Zijkant. Goed kijken. Kun je niet zien natuurlijk dat dat mooi recht staat. En dan kan wat drogen. Laten die touwtjes er nog aan smeren. Misschien een beetje zo. Nou, dat was het voor deze video. Denk ik. Ja. De volgende video ga ik, noemen ze die mast, de geen hoofdmast, maar dat weet ik even niet. Noemen ze de bezammast, missiemast. Ik noem het gewoon achtermast. Bedankt voor het kijken en tot de volgende.